Kunstenaar Marcel Pinas is op dit moment in Nederland, waar hij deelneemt aan twee exposities. Op 29 augustus opende de groepstentoonstelling de Textiel Biennale in Rijswijk, waaraan ook kunstenaars uit Engeland, Nederland, Japan, de VS en enkele Oost-Europese landen meedoen. Het werkstuk op deze expo is Kibiwi Koni. Die bestaat uit 2800 flessen die zijn gewikkeld in pangi-stof en die staat voor de kennis van onze voorouders. Pinas gaat in op de... We gaan naar 28.500 flessen, maar dat zouden we niet halen. Ja. Die 28.000 flessen symboliseert ook de aantal slaven die toen zijn verschepen vanuit Afrika naar Suriname. En 1/10 daarvan heb ik dan gebruikt. Dus is ook een stukje weer kennis die je dan overdraagt. Want dat zijn dingen die je ook niet wist. Maar doordat je bijvoorbeeld met Alex van Cyprian, historicus, praat, weet je, dan kom je achter die aantallen. En zo probeer je dan het verleden te verwerken in de kunstwerk. De kennis van de Marons en de inheemse zou meer gebruikt moeten worden. Pinas heeft het dan over de manier waarop we omgaan met de natuur, met alle gevolgen van dien. Het werkstuk Kibiwi Koni roept dan ook veel vragen op bij het publiek. Deze biennale is te zien tot en met januari 2022. Naast deze tentoonstelling is Pinas midden in de voorbereiding van een tweede tentoonstelling, Kubutu, die op 11 september wordt geopend. In dit geval zijn er verschillende kunstwerken te zien. Pinas vertelt wat Kubutu betekent. Dan in die tijd is dat wij onze cultuur verwateren. Want wij proberen alles van het Westen over te nemen. En daardoor laten we los wat van ons is. En dat wat van ons is, dat maakt ons eigenlijk bijzonder. En op een gegeven moment gaat het niet meer interessant zijn voor anderen om ons te bezoeken. Want dan zijn we onderdeel van. We zijn niet meer speciaal. En onze cultuur, dat is heel bijzonder. We kunnen in principe van onze cultuur leven, want dat maakt ons anders. Dat gaat toerisme stimuleren, dat gaat het eigenaar stimuleren en dat gaat leiden tot de productie. En dat is inkomsten genereren voor ons. In principe, dat is duurzamer dan wat we nu doen. Alle goud, dat zit dus al op, weghalen en exporteren. Dus we moeten bewust nu gaan denken hoe we daarmee omgaan. Met de tentoonstelling die in Hoorn plaatsvindt, wordt tegelijkertijd ook een Afaka-monument onthuld. Deze bestaat uit 8 symbolen van het Afaka-schrift, die is gekocht door de gemeente Hoorn. De verdere details van dit monument en van de tentoonstellingen vertelt Marcel Pinas in het volledig vraaggesprek dat u vindt op onze Facebookpagina en op YouTube.